In deze eerste aflevering over mijn jeugdherinneringen gaan we terug naar Scheveningen rond 1960. Voor buitenlandse kijkers die weinig weten over Scheveningen kan worden samengevat dat Scheveningen een prachtige badplaats is aan het Noordzeestrand grenzend aan Den Haag. Het was toen een van de prachtigste badplaatsen, zo niet de mooiste badplaats aan de in totaal circa 250 kilometer zandstranden die Nederland rijk is. Omtrent de vraag of Scheveningen thans anno 2025 nog die rol vervult, zijn de meningen verdeeld. De allure van weleer is verdwenen. Architectonisch prachtige gebouwen zijn grotendeels verdwenen en vervangen door moderne gedrochten, ontworpen door architecten met een fantasieloze kubusvorm fetish. Maar genoeg daarover. Deze film gaat over de begin jaren 60 toen Scheveningen nog echt mooi was. We beginnen met een kijkje achter de schermen in het voorseizoen. De opbouw van de strandtenten in Scheveningen in de jaren 60, net als nu, begon in maart. Ook toen bleven de strandtenten open tot begin oktober. De constructie van de strandtenten was toen eenvoudiger en ook losser en vrijer, doordat er veel minder regels waren in vergelijking met de hedendaagse doorgeslagen bureaucratie. Misschien is het woord strandtent wat onbeleefd, aangezien veel ondernemers hun etablissement paviljoen noemden. Bekende namen van paviljoens uit die tijd waren In de Branding, oftewel strandtent nummer 1 tussen de Keizerstraat en de kerels van HTM tramlijn 11, nummer 12 Tante Rie, nummer 16 Peverelli, nummer 18 paviljoen Vreugd en Rust, nummer 25 paviljoen Strandvreugd, paviljoen Golfslag, restaurant Taverne Seinpost, paviljoen Zeezicht ter hoogte van het Palace Hotel, paviljoen Rustwad en paviljoens De Afrit en Zeelust op het Noorderstrand. Deze namen heb ik weten te achterhalen van iemand die online zijn verzameling suikerzakjes uit die tijd toont. Strandtenten als Veronica, Peukie, Waterreus en Blue Lagoon maakten pas vele jaren later hun entree op het strand. Wij woonden toen in het Zeehallenkwartier op loopafstand van het Vredespaleis. Op mooie zomerdagen liep ik gewapend met een emmertje en een schepje samen met mijn moeder naar de tramhalte van HTM lijn 8 tegenover het Vredespaleis. Mijn moeder had dan een tas met daarin een grote strandhanddoek en ook klaargemaakte sandwiches bij zich, evenals een thermoskan met gekoelde drank. Als het heel mooi weer was, zette de HTM in plaats van de bekende PCC-cars oude materieel in, soms zelfs met een open aanhangrijtuig. Hier zien we zo'n rijtuig, vlakbij voornoemde halte. Het is me een raadsel dat, voor zover bekend, er nimmer kinderen van de houten bankjes uit het rijtuig zijn gevallen, want hekjes ontbraken totaal. Dat zou tegenwoordig echt niet meer kunnen. Die open trams werden al in de jaren 20 gebruikt, aldus deze beelden. Tramlijn 8 was een belangrijke verbinding met Scheveningen. De rit ging toen vanaf de Carnegielaan langs het tolhuis aan het begin van de Scheveningse weg, de Karnebeekbron die ter gelegenheid van de oplevering van het Vredespaleis werd gebouwd, over de Scheveningse weg, over het tramspoor omringd met prachtige eikenbomen richting het strand.
Onderweg riep de trambestuurder de namen om van de haltes, zoals de Jacob Katslaan, Adriaan Goedkooplaan, Promenade met het gelijknamige hotel met de vele vlaggetjes, Frankenslag en tenslotte Kurhaus. Dat plein was toen nog prachtig, met een wijds uitzicht op het Kurhaus. Links Hotel et Galerie met de prachtige arcade, rechts het Grand Hotel en ervoor de tramlus waar alle trams met een wijde bocht de terugtocht aanvingen. Helaas is het plein in de jaren 70 volgebouwd met links en rechts 2 lelijke appartementsgebouwen die het zicht op het Kurhaus grotendeels belemmeren. De exploitatiemaatschappij Scheveningen, oftewel EMS, van projectontwikkelaar Reinders Volsman, heeft heel wat te verantwoorden wat betreft de totale vernieling en feitelijke vernietiging van de aloude allure die Scheveningen daarvoor uitstelde. Als kind speelde ik thuis vaak trambestuurder te zijn. Daarbij fungeerden dunne gekleurde papieren strookjes als kaartjes, net zoals de rode, blauwe, groene en gele kaartjes in de echte tram, die de bestuurder uit een houdertje afscheurde nadat je de dubbeltjes en kwartjes in zijn geldbakje had gedeponeerd. Tegenover het Kurhaus was, achter het VVV-kantoor en het benzinestation, het Circustheater nog in alle glorie te bewonderen. In de jaren 60 fungeerde dit uit 1904 stammende gebouw nog als een echt circus. Aan de achterkant waren de stallen en de kooien van de paarden en de wilde dieren. De geur kan ik me nog goed herinneren. In mijn jeugd hebben mijn ouders en ik een paar keer daar een circusvoorstelling bezocht. De trapezeartiesten maakten toen hun capriolen langs het betonnen koepelvormige dak. Heel anders dan de circusvoorstelling op het Malieveld van de grote, spectaculaire Duitse circussen Saracani en Strasburger. In enorme tenten, wat ik helemaal geweldig vond. Wat betreft kleding stapte niemand toen in een zwembroek of bikini in de tram. Daarentegen was iedereen keurig gekleed. De dames in een mooie jurk en de heren in pak, alsof ze rechtstreeks vanuit kantoor naar het strand waren getogen. Oma's en opa's mochten soms ook mee. Voor hen was het vaak te heet om in de zon te liggen, dus bleven ze beschut zitten op terrasjes of gingen pieren waaien op de pier. Om toch nog wat te doen te hebben werd er volop geflaneerd op de boulevard en zoals zojuist gezegd gepiergewaaid op de toen net nieuw gebouwde pier. Dames in traditionele Scheveningse klederdracht waren toen nog alom in het straatbeeld aanwezig. En ja, ook deze dames kwam je toen af en toe tegen. De bouw van die pier kan ik me ook goed herinneren. Het begon in 1959 en in 1961 werd het opgeleverd. De pier bestond aanvankelijk uit een 300 meter lang dubbeldeks wandelpromenade en 3 eilanden. Op 1 eiland werd een mooie uitkijktoren gebouwd. Het geheel werd ondersteund door ongeveer 2500 betonnen palen. Later heb ik me vaak afgevraagd waarom het zo protsig moest worden, met bovendien een oerlelijk voormalig boorplatform dat als 4e eiland moest gaan dienen. De herbouw van het in 1943 afgebrande wandelhoofd Wilhelmina recht voor het Kurhaus was toch zoveel mooier geweest. Duitsers werden altijd al als een magneet aangetrokken tot de badplaats.
Duitse badgasten konden vrijwel altijd worden herkend aan hun onrembare drang tot het graven van kuilen in het zand. Kom kinder, we gaan een kuil graben, aldus de kruidvatreclame. Of dat graven nou al te slim was, heb ik toen als kind al betwijfeld. Want als je het te dicht bij de waterlijn deed, vulde de kuil zich vanuit de bodem op met zeewater, bij opkomende vloed. Een natte bende dus. Over Duitsers gesproken, ik kan me ook een zomer herinneren waar tijdens een Duitse zeemijn uit de Tweede Wereldoorlog diverse keren in de branding vlak bij de kust te zien was. Ik heb nooit begrepen waarom niet meteen het hele strand werd afgesloten. Iedereen keek er apathisch naar, alsof er geen gevaar was. Wie kan zich dit ook nog herinneren? In mijn jeugd was het net als nu een drukte van je welst op het strand. Via de inmiddels verdwenen basaltstenen trappen daalde iedereen af naar het goudgele zand om daar te worden begroet door rijen met wit geschilderde houten strandtenten, al dan niet met bijbehorend terras. Een plekje zoeken in de mensenmassa was een hele opgave, zeker als je in de buurt van het koerhuis wilde blijven zoals wij. De vele peuken in het zand, afval, ezeltjespoep en op het strand gespoelde kwallen maakten de zoektocht niet gemakkelijker. Het ritueel was altijd hetzelfde. De handdoek uitspreiden en dan in volle vaart een zandkasteel bouwen door het opstapelen van de inhoud van vele emmertjes met liefst vochtig zand, want dan viel de boel tenminste niet meteen uit elkaar. Te ver weglopen van ons tijdelijk stranddomein vond mijn moeder niet fijn, ook al was oma Gent in de buurt met zijn toeter om afgedwaalde kinderen en durfalouderen die te ver de zee inzwommen tot de orde te toeteren. Die strandagenten hadden een mooi zomertenue aan, met onder andere witte petten en een wit pistooltasje. De ezeltjes aaien was heel leuk. Erop rijden heb ik echter nooit mogen doen. Schelpen zoeken langs de waterlijn was een favoriete bezigheid voor velen. Welk kind heeft in de jaren 60 niet na zo'n stranddag thuis geknutseld met de verzamelde schelpen? Met lucifers en bizonkit werden schelpenpoppetjes in elkaar gezet. Rond lunchtijd deed mijn moeder een greep in de tas om de thuis reeds bereide sandwiches voor de dag te halen. Ik proef nog de typische smaak van de door de zon ranzig geworden roomboter op het brood en de in de hitte half gesmolten kaas. In die tijd dachten we nauwelijks na over huidkanker. We lagen uren in de zon te bakken en zochten slechts af en toe de schaduw op. De zonnebrandcrème vonden velen vet en vies, want alles bleef aan je huid plakken. Helaas mocht ik van mijn moeder niet voor de zon schuilen in de alom aanwezige lichtbruine en groene rieten strandstoelen, want daar moest je voor betalen. Behalve de belangrijke keerlus voor trams bij het koerhuis had de HTM nog 2 andere keerlussen in gebruik, waar strandgangers konden uit- en instappen. Namelijk iets ten noorden van de Keizerstraat voor tramlijn 1 en 2 en voorheen ook tramlijn 14 en tevens bij de binnenhaven tramlijn 11 en 12. Tramlijn 1 reed toen nog door de Keizerstraat. De keren dat mijn vader vrij was en ook mee was gegaan naar het strand, gingen we wel terug met de tram. Het was op het Gevers-Deinhoutplein een enorme drukte. HTM-personeel leidde de strandgangers naar de met touwen afgezette haltes. Die touwen werden al in de jaren 20 gebruikt, zoals hier is te zien. Als kind leek zo'n zomerseizoen aanvankelijk een eeuwigheid te duren. Maar voor je het wist zat je weer in de regen hier, aldus Gerard Cox. Eind september was de kans op herfststormen weer toegenomen en werd het tijd om de strandtenten weer op te ruimen en te sluiten. In omgekeerde volgorde van de opbouw werden de paviljoens voorzichtig afgebroken om gedurende de winter in opslag het volgende seizoen af te wachten. Niet meer bakken in de zon, maar in winterjassen de gure wind op de boulevard trotseren
in een poging het afscheid van het strand nog even uit te stellen. Deze beelden zijn een enorme geheugensteun om die belevenissen uit een vergane tijd weer een beetje tot leven te brengen. Heb je ook de jaren 60 op het strand meegemaakt? Deel dan vooral je herinneringen in de comments. Bedankt voor het kijken en als je deze film leuk vond, vergeet dan niet op ons kanaal te abonneren. Tot de volgende keer!